Je loopt door het rode licht. Ach, daar heb ik niet bij stilgestaan. Dat zeg ik, daar riep ik je ook. Nee, zo bedoel ik niet. Ik heb er niet bij stilgestaan om te stoppen. Er kwam namelijk niets aan. Dan heb je zeker stond in je ogen. Ik kwam eraan. Ik blijf de vriendelijkheid zelf. Jawel, maar u loopt op de stoep. Meneer is zeker wijkagent, de wandelende tak van de Helmond dat grijnsagent moet kunnen. Om een gemoedelijke sfeer tussen burgers en het korps te creëren. Maar in elk geval, er kwam op de rijweg niets aan. Hij wordt ongeduldig. Ik kan het toch aandruilen hoor. Je loopt toch niet door het rode licht als er een politieman aankomt. Dat is de grote verzoeken. Nou, u heeft het oog in de bol. Maar los van die goden, stoplichten hebben nogal de neiging om de hele dag hetzelfde te doen. Verkeer of geen verkeer. Want ook dicht betekent dus niet bij voorbaat dat het gevaar is om over te steken. En daarnaast geeft een groen licht niet de garantie dat er niet een of andere kamikaze-piloot met een noodgang doorheen komt zetten. Daarom, als ik moet oversteken, kijk ik altijd even of er verkeer aankomt. Lichten of geen lichten. Als de weg vrij is, kan de keur gevoeglijk gestolen worden. Die dingen standen tenslotte om aanrijdingen te voorkomen, niet aanhoudingen. Hij is even stil. Er vallen wat vraagtekens uit zijn ogen. Bovendien loop je raar. Is dat ook verboden? Dat zeg ik toch niet. Maar als de wetgever in al zijn goede tierenheid zijn onderdanen toestaat om met welke reden dan ook raar te lopen, waarom moet u dan, controleur in dienst van diezelfde wetgever, mij erop wijzen dat ik raar loop? Hij wordt boos. Je loopt raar, je loopt mank. Ik bedoel dat je niet snel genoeg loopt om zonder gevaar door rood te gaan. Nu krijg ik een inval. U zit uzelf in de tang. Zou ik namelijk op het groene licht wachten en vervolgens blindelings oversteken, dan staat het licht al lang weer op rood voor u de overkant hebt bereikt. U heeft mijn snelheid aardig ingeschat. Stom dat ik niet eerder met dit argument ben gekomen. Want eigenlijk is het zo. Door dat rare lopen van mij zal ik altijd door het rode licht gaan. Is het niet aan het begin van mijn overtocht al een tijd? Voor aanhouding, scheiden, wetsdienaren zal ik dus altijd bekeuringsrijk zijn. Een rechtsongelijkheid tussen mij en de meer valide medemens. Dus laten we het ophouden. Ik kijk gewoon wel of er iets aankomt op de rijweg, wel te verstaan. Voelend trekt hij zijn dagboek. Hou me op met die kletspraat. Ik ben je geduldspuur zat, ik swing je op de bom. Groot gelijk heeft uw agent. En wat is de aanklacht? Loop of neuteren?